Goedemorgen. Hallo. Ik ga niet lopen. Oh, ik rij een stukje met de Tom, jij bent wat ze noemen een volle grondteler. Dus jij teelt alleen in de aarde, in de buitenlucht. Ja. En dat betekent dat je dan ontzettend seizoensgebonden bent. Ja, alleen we hebben toch bijna jaar-rond product, omdat 's winters kun je ook prei schoonmaken. Ja. Dus je hebt prei, radicchio en venkel. Venkel en nog bloemkool, zoals bloemkool romanesco. En dit is de radicchio, maar daar mag je natuurlijk niet op lopen. Ja, nu wel, want nou is die natuurlijk helemaal weg. Hè. Maar hier heb ik een radicchio geplant en je kunt zien er staat nog wel wat onkruid tussen. Maar dat is de radicchio, dat zijn is een rode... Dat is familie van witlof. Ja. En het zit veel in die gemengde pakketjes, slapakketjes, voorgesneden slapakketjes. Dat ken je wel. Het smaakt een beetje bitter. Het is een Italiaanse sla. Komt oorspronkelijk uit Italië. Ja. Ja, wordt het heel veel geteeld. Ja, dat klopt. En hoe komt Ton Reinders nou opeens erbij om radicchio te gaan verbouwen? Nou, eigenlijk via een neef van mij die het al jaren deed. En het is een kleine teelt. En ja, goed, omdat ik een vrij kleine teler ben, zoek ik dingen waar iets meer marge op zit. Want in de grote bulk, daar kan ik niet mee. Kostprijs te hoog is. Ja, dus je hebt eigenlijk een niche-markt met je radicchio. Ja, tenminste, dat is een wat kleinere teelt. En eigenlijk heb ik al die teelten die ik doe, die zijn wat kleiner, behalve dan de prei die ik in winterdag heb. Dat is natuurlijk wel een grote teelt. Dit zie je iedere dag, hè? Moet je kijken. Ja, we wonen hier een hele mooie plek, hoor. Hier lopen ook heel veel beestjes rond. Daar heb ik ook wel eens een keer last van. De reeën? Reeën, ja, maar die hebben ook, en dat kun je hier ook nog wel zien. Kijk, hier kun je dat zien. Hier is aan gegeten. Nou, en dat is reeënschade, noem ik dat maar even. Dus die beestjes zijn heel dol op dit spul. Maar waarom laat je dit nou staan? Ja, omdat die dan niet meer geschikt is. Hè. Een bol waaraan gegeten is, die willen de mensen natuurlijk niet in de winkel. Nee, maar ik bedoel überhaupt. Dit is toch geen vaste plant die weer opkomt, of Nee, wel? maar deze is geoogst. Ja? Die lukt nooit 100%. Dus een gedeelte blijft staan. En deze was beschadigd, dus die heb ik niet gesneden. Hoeveel procent lukt dan wel? Wat is je opbrengst Heel dan? verschillend. De ene keer snij ik 80% wat goed is. En soms ook wel bijna 100%. En ik kan ook wel een keer pech hebben. En dan heb ik maar 50% opbrengst. Ik weet van jou dat jij als jonge jongen naar Utrecht bent gegaan. Want je hebt gymnasium Beta gedaan. Ja, klopt. Ja. Dus een slimme vent. Mag van zijn ouders naar Utrecht om, wat ging je te studeren? Wiskunde? Ik heb wiskunde en natuurkunde een paar jaar gedaan. Ja. Een paar jaar? Ja, ik moet zeggen, ik ben een mislukte student, want ik heb het niet afgemaakt. Ja. En waarom heb je het niet afgemaakt? Nou, ik denk een heel moeilijk verhaal. Een combinatie van factoren. Als jong jongetje in een hele grote stad, een beetje vreemd in het begin, had ik ook wel moeite mee om te wennen. Toen werd het erg gezellig, dus ben ik echt student geweest. Nou, het gevolg daarvan is weer dat je wat te veel afleiding hebt en op een gegeven moment krijg je een achterstand. En ja, toen begon ik na te denken van, is het dit wel? En uiteindelijk ben ik toen weer thuis gaan vragen of ik daar iets mocht gaan doen. Ja. Maar dan denk ik aan die noeste arbeid en die nuchtere Limburgse boerenmentaliteit. Ja. En die laten hun zoon gaan. Nogmaals, gymnasium, Beta, die denken die jongen die komt met de Nobelprijs terug. Ja, mijn vader was ook, toen ik kwam vragen of ik toch thuis niet wou mogen beginnen, was ook niet meteen blij. Dan komt die zoon op een bepaalde dag. Klopt hij op de deur en dan zegt hij, hier ben ik weer. Nee, dat was toch wel, vooraf was het toch wel, hè? Ik kon toch wel merken dat er zich toch niet echt thuis voelde. En jullie waren blij, want jullie hebben 3 kinderen, maar niemand zou anders de boerderij overgenomen hebben. Nee. Dus diep in jullie hart waren jullie best... Ja, ik vond het wel mooi, ja. En pa? En pa? Pa ook. Ja. Dan besluiten jullie om het bedrijf gezamenlijk voor te zetten. Ja. En hoe lang is jouw vader nog werkzaam geweest voor het bedrijf? Hij heeft tot 3 jaar geleden heeft hij nog gewoon meegeholpen. Kwam hij nog een paar uurtjes schoffelen. En ma? Maar niet, nee. Nee, ik heb daarachter een grote tuin.
Mijn moeder heeft meegeholpen tot, wij zijn 17 jaar geleden hebben wij van huis gehaald. Zij woonde in het dorp. En tot 17 jaar geleden heeft zij ook nog altijd meegewerkt. Ja. Dus dat is zeg maar tot haar, toch ook bijna haar 70 heeft ze ook nog meegewerkt. Ja. Dat is iets heel aparts, hè? Dat als je zelf een bedrijf hebt en in die agrosector, dan is het niet zoiets van we stoppen er maar even mee. Hè? Dat zit toch in je bloed. Ja, heel zeker. Heel zeker. Ik was een echte boerin, dat zeg ik zelf. Ton, je bent niet alleen in de voetsporen van je vader getreden als boer, als ondernemer, als teler. Maar ook, je hebt ook de bestuurlijke kant gezocht. Je bent lid geworden van een coöperatie. Je hebt feitelijk het lidmaatschap van je vader overgenomen. Ja, Welke rol speelde die coöperatie in jullie gezin? Mijn vader had een klein gemengd bedrijf met koeien, varkens, kippen, wat akkerbouw, maar ook al wat tuinbouw in die tijd toen ik terugkwam. En hij asperge en prei met name teelde die toen. En die zette die af via de coöperatie Zon. En dat lidmaatschap heb ik uiteindelijk overgenomen. Ja, uiteindelijk ben je voorzitter geworden. Maar wat de coöperatie is, welke rol het speelt, wat solidariteit is en afmijnen is. Allemaal termen die daarmee te maken hebben. Dat wil ik eigenlijk even op locatie met je bekijken. Dus wij stappen in de auto en we rijden naar Zon. Kom jij hier nou dagelijks? Nee, niet dagelijks, maar wel vaker kijken, ja. De afmijnzaal. Ja, en wel heel mooi om te zien, denk ik, in detail. Als je daar aan de muur hangt nog de originele klok die vroeger gebruikt werd. Het begon allemaal met dat een paar mensen bij elkaar hun product aanboden. In het begin ging dat gewoon met briefjes en hand opsteken. Toen werden dat meer mensen die samen hun product bij elkaar gingen brengen. En toen werd dat al een heel omslachtige methode. Toen kwam de eerste, eigenlijk bijna voorloper van de elektronische manier van veilen. Ja. En dat was deze klok. Heel simpel, die begint bij een hoog getal, bijvoorbeeld 100 erboven. Een product werd ingezet, bijvoorbeeld bloemkool werd te koop aangeboden. Een aantal kopers hebben interesse in bloemkool. De ene drukt bij 99 en koopt dan zoveel kistjes als hij wil hebben. Een andere heeft wat meer geduld en wacht wat langer af. Die klok gaat dan naar beneden toe, koopt bij 80. En de kunst voor de koper was natuurlijk om zo goedkoop mogelijk in te kopen. Terwijl de teler natuurlijk gebaat was bij het feit dat die klok zo hoog mogelijk stil blijft staan. We stonden beneden bij de afmijnklok en jij ging in een enorme sneltreinvaart meteen naar het televeilen. Maar er zit zo'n 100 jaar ongeveer tussen, hè, want de corporaties bestaan bijna 100 jaar. En ik las in dit prachtige boek, stond er een zinnetje en dat ging over het verschil tussen die gardeniers en de boeren die ook hun groenten teelden en die eigenlijk gediscrimineerd werden en altijd een lagere prijs kregen dan de gardeniers. En dat ook een reden was om te zeggen, wij gaan ons bundelen, wij beginnen onze eigen veiling, onze eigen corporatie en wij zullen zorgen dat wij ook een goede prijs krijgen. Is het ontstaan uit een stukje solidariteit? Ik denk uiteindelijk gewoon uit markteconomisch denken dat je samen dus meer kunt bereiken dan wanneer je alleen kunt. Alleen daar hoort ook wel een geloof bij. Als je dat niet gelooft, moet je ook niet samen gaan werken. Want het vergt ook iets van je als je samen gaat werken. En ik zeg altijd maar heel eenvoudig, een ondernemer die doet ofwel dingen helemaal voor zichzelf, dat is ook een hele goede keuze. Ofwel die denkt dat hij samen met anderen meer kan bereiken, dan gaat hij dat samen met anderen doen. Alleen als je samenwerkt, moet je ook wel lief en leed met elkaar willen delen. Dat is dan de consequentie. En daar is, op die gedachte is eigenlijk ook de hele coöperatie geënt. Zou je dan kunnen stellen dat de coöperatie het eerste misschien wel voorloper was van maatschappelijk verantwoord ondernemen? De coöperatie heeft eigenlijk twee heel belangrijke functies, denk ik. Dat is enerzijds op de korte termijn in de generatie die dan lid van de coöperatie is om te zorgen dat je sterker naar de markt staat omdat je het samen met anderen doet. Ja. Maar het tweede hele belangrijk is dat je naar een volgende generatie een stuk investering doorgeeft, zodat die niet weer opnieuw hoeven te starten, maar al voort kunnen bouwen op wat de vorige generatie gedaan heeft. En ik zeg wel eens vaker, wij zijn dan formeel misschien wel eigenaren, maar we zijn eigenlijk veel meer de beheerders. En dan kijkt men naar het testament van het verhaal van de talenten komt dan denk ik een beetje naar voren. En daar geloof ik heilig in. Wij zijn dus ook de hoeders van de coöperatie om ze door te geven naar een volgende generatie. Denk je wel eens aan het feit dat met jouw
de generatie Reinders stopt, in ieder geval met betrekking tot de tuinbouw? Nou, eerlijk gezegd lig ik daar niet zo heel erg wakker van. Ik vind het een mooi vak. Tegelijkertijd vind ik dat mijn jongens, ik heb toevallig 2 jongens dan, dat die hun eigen keuze moeten maken en die respecteer ik, ja. Zonder coöperatie, geen agrarische sector in Limburg? Ik denk nauwelijks of niet, nee. Boer of bestuurder? In mijn geval allebei en met veel plezier.